Alice says I wanna be pretty, would you try some lipstick? I'm afraid of the consequences, could I commit? Would the people on the street understand, appreciate? Will the comments and disgust only fuel my pain? Just because you're in my head, in my heart and in my dreams, doesn't mean you don't exist. You're as real as we can be. Alice says I gotta be nice to myself. Why do I care? Why would we not deserve our freedom? That is not fair. All the people on the street say I have nothing to say. We deserve to be loved and to love every day. Just because you're in my head, in my heart and in my dreams, doesn't mean you don't exist. You're as real as we can be. If you want to, what's stopping you from just being yourself and to be pretty happy with the way you look? Just because you're in my head, in my heart and in my dreams, doesn't mean you don't exist. You're as real as we can be. And I want to show you home. It's the place where we belong. Without judgment we can roam. We will never be alone. Da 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 da. Hallo iedereen, ik ben Jappa Wakka en vandaag ga ik een paar liedjes voor jullie zingen. En ook wat vertellen over de liedjes. Het liedje dat je net hebt gehoord, dat is Take Me Home. En het liedje gaat onder andere over dat ik het... sociaal maatschappelijk een beetje raar is als jongens lipstift dragen. Dat hoor ik soms. Aan de andere kant, ik vind het totaal onzin. Ik vind het fantastisch dat mensen zich kunnen uitdrukken en ook gewoon zich gewoon kunnen uitzien zoals ze willen. Dus zo van, als iemand lippenstift wil dragen, zoals ik, dan moet het gewoon kunnen, weet je wel. Dat vind ik gewoon belangrijk. En aan de andere kant gaat het ook nog over een wat ingewikkelder onderwerp. Dit kan voor sommige mensen al ingewikkeld zijn, maar voor mijn gevoel is dit best wel ingewikkeld. Want het voelt voor mij alsof ik niet alleen ben in mijn hoofd. En dat heb ik al een hele tijd. Ik denk dat het ook wel, dat het echt wel heel lang, ik weet niet hoe het noemt, ontwikkeld, ik weet niet precies. Maar het komt op neer dat voor mijn gevoel zit er in mijn hoofd een controlepaneel, weet je wel, daarmee stuur je alles aan, weet je, om het visueel uit te leggen. En er zitten meerdere mensen aan het controlepaneel en die wisselen elkaar af. Dus wie er op een bepaald moment aan de knoppen zit, die verandert steeds. En ze kunnen, dat noem ik dan hoofdmaatjes, of headmates in het Engels. En ze kunnen andere dingen vinden, willen, andere persoonlijkheid, andere gender kunnen ze zelfs hebben. Want ik voel me man, maar een van mijn hoofdmaatjes voelt zich een vrouw. Dus die wil dan ook wat vrouwelijke dingen doen, zoals bijvoorbeeld lipstift en nagellak en zo. En dat soort dat soort ervaringen, die komen vaak door trauma's en dat soort dingen. Dus
Maar het is gewoon hoe het is. En zo voelt het voor mij. En we maken er het best van. Toch? Dus je moet namelijk ook altijd gewoon, weet je wel, geduld voor jezelf hebben. En liefde voor jezelf hebben. En hoe je ook bent. En hoe je ook voelt. En je moet gewoon er voor jezelf ook kunnen zijn. Nou, gaat het volgende liedje over. Dat is Vogeltje. Vogeltje. Vogeltje, vlieg maar in mijn armen. Ik zal je verwarmen. Alles komt weer goed. Mijn vogeltje, soms is alles donker. Maar je bent een wonder. Allerliefste schat. Als je niet meer weet waar je moet gaan, kun je altijd terug naar mij. En je hoeft ook nooit alleen te staan, want ik sta je altijd bij. De wereld is soms veel te hard. En dat is ook niet zo fijn. Maar ik zal er altijd voor jou zijn. Vogeltje, maak je maar geen zorgen voor de dag van morgen. Alles komt weer goed. Mijn vogeltje, zoveel mooie dingen leven binnenin je liefdevolle hart. Als je niet meer weet waar je moet gaan, kun je altijd terug naar mij. En je hoeft ook nooit alleen te staan, want ik sta je altijd bij. De wereld is soms veel te hard, en dat is ook niet zo fijn. Maar ik zal er altijd voor jou zijn. Ja, ik vind het een heel lief liedje. En ik vind het ook een heel leuk liedje om te zingen. En het idee van het meerdere personen in mijn hoofd. Ik heb het gevoel dat het ook wel een tijdje langer speelt. Ik had, toen ik een stuk jonger was, ik ben nu 29, had ik altijd dat ik... als ik over mezelf, als ik bij mezelf was, in mijn eentje was, en ik wilde een beslissing maken ergens over, dan had ik het over wat zullen we doen, wat gaan wij doen, weet je wat, en het voelt misschien, over het algemeen zou het een normale uitspraak kunnen zijn, let's go, dat is let us go, dus weet je. Maar ja, ik heb altijd wel het gevoel gehad van een ik en mezelf, weet je wel, ik bepaalde dingen van mezelf soort van los van mezelf zag. Dus daaruit het gevoel kwam het album, mijn eerste album, dat was Edgy Reggie, dat is een gekke naam, maar ik vind het een hele leuke naam, want het was een soort van karakter dat ik had bedacht. Een soort van tweesplitsing van mij, van vroeger en van nu, toen eigenlijk. Dus van vroeger en nu. En ik kwam... sorry. De eerste EP was, zeg maar, wacht, ik ga weer te snel.
was snel, sorry. Het was een album. Dat was samengevoegd uit 2 EP's. De eerste EP was edgy. Dus er zaten wat negatievere nummers en wat hardere nummers zaten erop. En aan de andere kant Reggie. En het was wat liever en wat zelf accepterender. En daar zaten al wat positieve nummers op. Heb ik samengevoegd tot Edgy Reggie. Ik heb een hele leuke albumcover als je dat op Spotify opzoekt. Maar het laatste nummer van het album dus, dat heet dus Reggie. En dat is dit nummer. Look everywhere, everything makes me scared. Love in the air, in my heart, 'cause I care. Come and find me, I will find me. I miss you. Don't ask why, 'cause I just do. Oh, I miss you, and there's nothing I can do. I miss your love, I miss the sky, full of stars inside your eyes. Oh, I miss you. Tell myself to stop, that I suck, to give up. Don't know why I hate the light, when I'm the only one who burns. When my mind creates a cage and there's no one left to save, I'll be buried out of sight, hidden under the rainworms. Can't let you go, you are my arch enemy. Cannot be, cannot leave, can't stop loving me. No, I'm not ready, I'll disappoint you all. And it's so scary, I'll stumble and I'll fall. I am done, and the man that I've become is as free as he is chained to the fear of loving you, and it's driving me insane. I thought I was a madman, and I am, I love you. I thought I was a wise man, but I'm not. Who are you? I'm a nice guy, definitely. Can't you see? I am me, Edgy Reggie. Fun fact, ik heb dat liedje, ik had allerlei kleine stukjes geschreven. En voor dat liedje Reggie heb ik dus al die stukjes in dezelfde toonsoort gezet en die aan elkaar genaaid. En dan had ik dus want ik had ook allemaal stukjes tekst en die kon er maar niks mee. En toen heb ik het allemaal bij elkaar gevoerd. Toen werd er 1 nummer, dus dat is ook een soort van compleet maken. Dat vond ik wel mooi. Maar ja, vroeger heb ik dus ook best wel veel geworsteld met mezelf. Van wie ben ik nou en wat wil ik nou? En
al dat soort dingen. En als je dus een beetje veel worstelt met jezelf en je weet dus niet goed wat je met jezelf aan moet soms, dan maak je soms, bijvoorbeeld in relaties, maak je verkeerde keuzes en doe je, zeg je of doe je soms dingen die je eigenlijk later spijt van hebt, die je eigenlijk niet aan moet doen. En het loslaten van van iemand waar je heel veel van houdt. Dat is soms best wel moeilijk. En daar gaat het liedje een beetje over eigenlijk het moeilijk kunnen loslaten van iemand waar een relatie, omdat system wel eens verkeerd gaat. En je eigenlijk beter had willen doen. Of, niet precies. Zoiets ongeveer, denk ik. Maar het is dus wat zullen we zeggen, het emotionele nummer, voor mijn gevoel. Ik heb toen ik het opnam, was ook de eerste keer, ik denk dat misschien wel de eerste keer, ik denk het de eerste keer, dat ik dat eigen liedje van mezelf mij aan het huilen maakte. Dus ik had dat ook aan het eind van het liedje had ik dat toegevoegd. Ik dacht van, dit vind ik zo mooi, dit stop ik erbij. Dit is dus Prullenbakpost. Donder, wolken, regendruppels worden spatten in het rond. In een straal van pijn en bliksem schreeuwde alles wat ik vond. Dagen zonder zonneschijn, ver van waar ik eerder stond. Achter slot en muren hoog, dacht niet dat ik huilen kon. Laat mij gaan, laat mij nu los. Het is gedaan, je bent verlost. Geen tranen meer, het doet zo'n zeer. Mijn liefdesbrieven zijn prullenbakpost. Het zonnestralen uit de hemel, maar geen één raakt mijn gezicht. Ben nog steeds ongelukkig, lijkt net of het aan mij ligt. Droeve dingen doen me denken, eindpunt is niet meer in zicht. Zoekend naar een goede reden, schrijf hem op in dit gedicht. Laat mij gaan, laat mij nu los. Het is gedaan, je bent verlost. Geen tranen meer, het doet zo'n zeer. Mijn liefdesbrieven zijn prullenbakpost. Door een klare op, ik zie weer bloemen in het gras. Lieg niet, hou toch op, want als het aan me lag, ging ik terug naar het begin, begon ik weer van vooraf aan. Terwijl het zoveel beter is, laat mij nou eindelijk gaan. Laat mij gaan, laat mij nu los. Het is gedaan, je bent verlost. Geen tranen meer, het doet zo'n zeer. Mijn liefdesbrieven zijn
prullenbakpost. Mooie outro. Nou, ik maak een beetje foutje aan het begin. Een foutje wordt 2 compleet, maar net. Kan gebeuren. Ja, het is een live concert, dus soms gaan er wel dingen iets minder goed. Maar, weet je wat? Om nog wel even op een positief ding te eindigen, heb ik hier het liedje, ook van het album Edgy Reggie, heb ik het liedje dat misschien wel mijn bekendste liedje is, een paar jaar geleden. Iedereen wist wie ik was, iedereen herkende me. En dat was een hele bijzondere ervaring. Dat was namelijk mijn liedje van Idols. Ik had het liedje in 2 weken geschreven, tussen de eerste en tweede auditie, want je moest, het lijkt allemaal alsof het op 1 dag is gebeurd, maar het is 2 dagen. En tussen die 2 weken was het, heb ik dit liedje geschreven. En toen ik het moest gaan zingen bij Idols, toen wist ik nog niet het tempo een beetje goed uit mijn hoofd, de tekst niet goed uit mijn hoofd. Maar toch vonden mensen het heel leuk om te zien en dat vond ik heel bijzonder. Dus hier is Fall in Love Again. Yeah! Yappa Wakka! Fall in love again. That's right. Let's go! My story, my fight. I don't know where it'll end. The wonders of life made me fall in love again. 1, 2, 3, 4. You thought you were the best of all, till you tripped and took the fall. Every time that you got up, you were pushed back to the ground. One day after lots of crap, you were destined to go back to where it all began. You said I'll be who I am. My story, my fight, I don't know where it all ends. The wonders of life made me fall in love again. Start to walk this lonely road, need to find some other folks. They will be the best of friends, you will be happy again. You wrote melodies and songs, come again and play along. Every song was like the last, but got better than them all. My story, my fight, I don't know where it all ends. The wonders of life made me fall in love again. Time has passed and you have seen everything is a routine. You don't get that well along. Chase your dreams and check them off. Every story has an end. Life will get better again. Maybe go to somewhere new and do what you have to do. My story, my fight, I don't know where it all ends. The wonders of life made me fall in love again. You can't stop loving what you have begun back at the start. This journey will not end again. My story, my fight, I don't know where it all ends. The wonders of life made me fall in love again. Nou, dit waren al liedjes die ik heb voorbereid. Ik hoop dat u heel erg hebt genoten. Of in ieder geval... Nou, ik hoop dat u heel erg genoten. Dat is het belangrijkste. En hoe dan ook, heel bedankt voor het luisteren. Heel bedankt voor het kijken. En misschien wel tot de volgende keer. Wie weet. Doei doei!